Mijn karma. Wat is mijn karma? Door mijn eigen denkvermogen, gedachten, doen, doorzetten en doel bereiken, wordt mijn karma. We kunnen niets anders doen. We kunnen niet eerst doen en dan denken, want dan loopt het altijd verkeerd. Hier wil ik mijn gedachten en mijn ideeën delen of vertellen. En iets wat ik vertel wil niet zeggen dat het wet is. Wat jij goed vindt, mag je nemen. Wat je niet goed vindt, moet je het laten. En waarom is niemand verplicht om mijn gedachten en ideeën mee te nemen? Want iedereen heeft ook een ziel in zijn lichaam, ook een hersenen in zijn lichaam. En daarmee moet je ook denken. Als je niet denkt, dan kan je ook niet het juiste waarnemen. Dus daarom is het ook denken zeer belangrijk en daarna doen. Maar als je gedaan hebt, is doorzetten ook zeer belangrijk om je doel te kunnen bereiken. Zodra je het doel bereikt hebt, dan kan je oordelen of beoordelen of de doel wat jij het of ik het had gepland goed is. Maar om daar naartoe te komen, moet je toch zeker denken en doen. En ik wil even over vertellen, de onderwerp, de zon of de natuur zijn kracht. De zon of de natuur zijn krachten, die is zeer belangrijk om te weten. Waarom is het belangrijk naar mijn gedachtegang? Omdat je niet in de donker gaat tasten en niet weten wat je het waarneemt, maar geloven dat je iets waarneemt. Dat is de grote verschil in geloof dat het zo is en ik weet dat het zo is. Weten is waarnemen, wat men ook zegt, meten is weten. Maar zodra je het niet gaat meten, dan weet je het ook niet. Dus daarom wil ik hierbij mijn gedachten over de zon of de natuur zijn krachten vertellen. Wat het nodig hebt, mag u nemen en wat u niet goed vindt, mag u laten. Als wij zeggen, alles wat het ziet, je ziet twee dingen, je ziet de zon ook en je ziet de natuur ook. Zien is waarnemen, maar voelen is ook waarnemen. Wat is mijn herkenning? Ik ben uit de natuur ontwikkeld. Ik leef in de natuur. Ik leef door de natuur. En ik ga ook een keertje in de natuur terug.
Na het natuurlijke leven, na mijn dood, wat wil ik worden? Dat is ook van belang om te gaan nadenken. En als je iets weet, nagedacht hebt en een besluit hebt gemaakt, dan moet je het aanvragen. Zodra je iets niet aanvraagt, dan krijg je het ook niet. En dat is twee dingen wat ik mede wil delen, of delen. Dat is, als we beginnen met de natuur. De natuur is met 5 elementen gevormd. De aarde, hemel, water, lucht en de vuurkracht, de warmte. En door de warmte is het ontwikkeling. Want u weet het, en in de natuur, van de natuur, is ontwikkeld de mens, dier en plant. Er zijn ook geen andere groepen. Er zijn 3 groepen die in de natuur leven en beleven. En ze gaan ook een keertje in de natuur terug. Alles wat je van de natuur krijgt, moet je hem ook een keertje daar laten en in de natuur verdwijnen. Hierbij is het ook van zeer belang dat wat van de mens, dier en plant ontwikkeld wordt, wordt een derde natuur of een derde kracht veroorzaakt. Het was het niet, maar het wordt veroorzaakt door de mens, dier of plant. En dan heb ik hier ook over de inertie. En als ik over inertie heb, dan is niet zichtbaar, maar wel waarneembaar. En wat is waarneembaar? Dan ga ik weer uit de natuur en dan ga ik naar de zon. Hier wil ik ook iets over de zon vertellen. De zon is een vuurbolkracht die iedereen weet dat een vuur is. Je voelt het ook. Maar de vuurbol die wij zon noemen en benoemen. De Hindoestanen zeggen Surya, Engelsen zeggen sun. Zo zegt elke land en van elke taal, van elke religie, zijn eigen benaming aan de vuurbol. En ook aan de natuur. De zon is zichtbaar, waarneembaar. Maar de zon is een vuurbol en een vuurbol kan ontwikkeld worden alleen door een vuurkracht. Die veel krachtiger is dan het zichtbare. Vuurbol, de zon. En die onzichtbaar is, die de veroorzaakte vuurbol, dat is een kracht die nooit genoemd en benoemd is. En die is ook de krachtigste en de sterkste vuurkracht voor altijd.
En als ik de woord voor altijd gebruik, de zon is voor altijd en de natuur is voor altijd. Alleen de mens, dier en plant is niet voor altijd. Ze ontwikkelen het, ze beleven het en gaat weer een keertje in de natuur terug. Zo draait de hele wereld steeds door en door. Als ik nu over de zon heb, dan is de zon zeer belangrijk. Als ik hoor in de natuur over God en dit en dat, dan heb ik mijn mening straks als ik in de natuur ga. Maar als we de zon nemen, die warmte van de zon voelen wij, dat zien wij niet. En als de vuurkracht van de zon kan 3 dingen doen. De warmte geven, de licht geven en alles wat in de vuurbol gaat komen, kan die ook wegbranden. Alles ook. En die kracht, die heeft geen enkele wet en ook geen enkele regel. En daarbij moeten wij bewust zijn. Als de zon niet in de natuur zou schijnen en de warmte in de natuur zou geven, dan zou de natuur een bol ijs zijn en helemaal donker zijn. Dan zeggen we, de zon komt niet de natuur, vuur en de warmte en de licht geven, maar de natuur draait naar de zon toe om de licht en de warmte te krijgen van de vuurbol, de zon. Dus daarom is het ook om te gaan weten dat als de zon het niet was, dan zou in de natuur geen leven zijn. Dan iedereen zegt, schrijft, vertelt over God. En niemand, de originele God, is de vuurkracht die nooit genoemd en benoemd is, die voor altijd is, die ontwikkeld de zon heeft. En de zon, die is ook voor altijd. De natuur is ook voor altijd, maar de natuur is gevormd met 5 elementen. De aarde, hemelte, de water, licht en warmte en de lucht. En hierin is alle ontwikkeling gebeurd door de kracht van de zon. Dus als ik in mijzelf ga vragen, wat is mijn God? Dan kan ik niet anders zeggen dat de zon, de vuurkracht die nooit genoemd en benoemd is en die voor altijd is, dat is de kracht. Dus dat is mijn originele God. Want als dat het niet was, zou de natuur ook niet zijn. Maar ik ben zelf van de natuur ontwikkeld. Ik leef in de natuur en ben
leef door de natuur en ik ga ook een keertje in de natuur terug. Maar wel, als je mij bewust bent, wel door de warmte en de licht van de zon leef ik. Want dan kan ik je hierbij wel vertellen, wat gaat uit je lichaam dat iemand het overlijdt, dan zegt iedereen, die is koud, die is dood. Dus als de warmte niet in het lichaam plaats bevindt, dan is de lichaam koud, kil en dood. Dus dan mijn visie is hierbij dat toch de ziel, wat wij noemen ziel, dat het wel een deel van de zon is. En de zon, die maakt een besluit in welke van de deel van de natuur de kracht mag zijn en welke deel niet. Dus hierbij is mijn denkvermogen ook, de God is dan de vuurkracht, wat wij de zon noemen. En als ik in de natuur leef en beleef, dan veroorzaak ik ook heel veel gedachten, ideeën. En als we allemaal weten hoeveel miljard mensen niet in de natuur leven en beleven, en hoeveel het veroorzaakt van de mens, dier en plant, zoals heel veel mensen bidden een inertiekracht aan. Ieder zegt dat de God één is, maar het wordt vele boeken geschreven, dat gebeurt ook door de mens. Het wordt heel veel verteld, dat doet ook een mens. En alles wat een mens veroorzaakt, wordt een karma. Voor die mens, zoals voor de deeltje van de natuur, wordt die ook een karma. En wat ik verteld heb, als je in de natuur terug bent, je krijgt weer een ontwikkeling van de natuur, om weer een leven te hervatten, dan is het ook, die karma ga je achtervolgen. Alle positief of negatief, goed of slecht, karma komt altijd een keertje voor je te staan. Alleen in de bewustheid en wat je accepteert, dat is van belang om te weten. Wat is mijn acceptatie en wat is positief, wat is goed en wat is slecht. Als ik in mijn leven, dat ik het kan herinneren, beleefd heb, wat goed is voor mij kan voor een andere slecht zijn. Maar wat slecht is voor mij, kan voor een andere goed zijn. En waarin is jouw denkvermogen? Wat ga je nadenken om iets te oordelen en beoordelen, tot een conclusie te komen, wat is wat? En dat mag iedereen het doen. Wij zeggen ook in de natuur heel veel, er zijn heel veel geleerden. En er zijn ook veel geloven.
En ieder geloof zegt ook, het is maar één God. Dan vraag ik mezelf af, als het één God is, wat is dat? En na mijn onderzoek, in mijn denkvermogen, en elke keer steeds een vraag te stellen in mijn hersenen en een antwoord te gaan zoeken, om 10 vragen, 20 vragen te stellen, om de antwoorden uit te pluizen, is voor mij heel duidelijk dat de zon de vuurkracht is die de leven kan geven. Maar de zon niet, de zon kan alleen maar wegbranden. De warmte van de zon en de licht van de zon kan een leven geven. De vorming van een element, de mens, de dier en de plant, dat is een vorm waarin de inertiekracht zichzelf bevindt. En in die kracht, in die vorm, is 3 groepen, de mens, dier en de plant. En wij zijn allemaal een deeltje van de natuur. En we gaan ook een keertje in de natuur terug. En die deeltje wat wij zijn, moeten we ook respecteren, accepteren en waarderen dat wij een deeltje zijn. Niemand is hoog, niemand is laag, niemand is geleerd en niemand is dom. Niemand die meer weet dan een andere. Als je meer weet dan een andere, dan weet je ook voor jezelf en niet voor een andere. Maar in de natuur is veroorzaakt heel veel dingen door de mens, dat de hele situatie van de originele natuurlijke kracht naar een nagemaakte natuur inertiekracht is geworden. En die natuur, in de natuur, is een nagemaakte inertie plaats gaan nemen. In plaats van de zonne-inertie is het meer andere inertie die opgewekt is, aangebeden is, opgewekt is, gestabiliseerd is voor de mens, dier en bloedverwanten, voor de familie, bloedverwanten, aangebeden hebben en beloftes hebben gegeven en zelfs gedeeld hebben in de kerken dat God, ik bid je, ik offer je. Of een broodje, of een wijntje, of wat dan ook, wat je wil offeren. Waarom is een offering? Dat is delen. Als God allesgevend is, de originele God die allesgevend is en alleswetend is, die blijft ieder deeltje van de natuur geven. Die neemt nooit. En de nagemaakte God, of de nagemaakte inertie door de mens, dier en plant veroorzaakt, die hebben ze zodanig gemaakt, alles omgedraaid en gezegd, je bent God, maar ik geef je dat. Als God allesgevend is, allesnemend is, dan is het niet origineel, want dan is het meer delen. En originele God is niet om te delen. Dan vergelijk ik wel
de zon. Als de zon het is, zon is altijd. Maar de aarde draait naar de zon toe. En die zon schijnt daarop. Dan kan iemand een deeltje als mens, dier of als plant goed of slecht doen. De zon neemt zijn warmte en licht niet van die persoon weg. Die zonnevuurkracht, de zonne-energie, die zegt, ik ben, als ik alles veroorzaker ben, als ik alles kan een leven geven, dat ik blijf je geven. Is mijn taak, mijn plicht. En wat jouw karma is, daarom is het ook zeer mijn karma. Wat op die moment jij veroorzaakt, ben jij ook de verantwoordelijk van die karma. En die verantwoordelijkheid komt altijd voor jou te staan. Of je goed doet of slecht doet. Die karma volgt jou. Maar wie maakt regels en wetten in de natuur, is ook door de mens. Of hij een koning is, of hij een president is, of hij een geleerd is. De mens maakt de regels en de wetten en verplicht om mensen daar aan te houden. En ze geven daarin ook een binding. En die binding wat ze geven is ook heel hardnekkig. Geef geen ruimte om je eigen karma te doen. Als ik denk, wat voor karma moet mijn karma doen? Ik kan niet mijn karma doen. Waarom niet? Als ik iets denk, dan ben ik verbonden aan de wet van de wereld. Ben ik verbonden aan de wet van het land. Ik ben verbonden aan de regel en wet van de gemeente. Ik ben verbonden aan de wet en de regels van de familie, van de bloedverwanten. Ik ben verbonden aan de wet van de geloof. En ik ben ook verbonden aan de wet en regel van mijn huis. En de wet en de regel ben ik helemaal eronder. Wanneer moet ik dan mijn karma doen? Het is heel weinig over om mijn eigen karma te gaan doen. Ik doe alles een karma van een ander. En als je een karma van een andere doet, ga je de karma ook moeten dragen van een andere. En dat veroorzaakt ook dat onze bagage te zwaar wordt, te hoog wordt, dat het niet meer draagbaar is. Want alles wat je voor een andere karma doet, dan neem je het ook mee en dan moet je het ook voltooien. Als ik hier een voorbeeld mag geven, is de karma, als wij geboren worden, ben ik ook een stukje van de natuur, een deeltje van de natuur. Mijn ouders waren ook een deeltje van de natuur. Dus er is ook een ander stuk van de natuur, een ander deeltje. Maar relatief verbonden
doordat mijn ouders zijn lichamelijke energie, de lichamelijke krachten hebben verzameld en tot een kind hebben gebracht en ik ben geboren, dan beginnen ze mij te leren alles wat hun denken dat het goed is en positief is. Er zijn wel nog veel ouderen die niks anders kennen. Ze denken dat het positief is, maar het is negatief. Maar goed, naar mijn idee, aan ouders leren het beste naar zijn kind. Dat is ook een ander deeltje van de natuur waar ik informatie krijg, wordt aangewezen, gestuurd en bestuurd. Zolang ik klein ben, niet op mijn benen sta, dan gebeurt alles door mijn ouders. Daarna, als je jong bent, veroorzaak je ontwikkelingen. En als ik naar de school ga, is de boeken ook door een ander geschreven boeken, zijn andere geschreven gedachten en oordeel wat goed is en wat slecht is, die wordt je gewoon aangeleerd. En jij neemt het klakkeloos aan, maar het is wel door een ander iemand ooit geschreven wat zijn gedachte is en wat zijn intentie is, weten we niet, positief of negatief. Maar de onderwijzer zegt, dit is de regel en dit is de wet. Dit staat in de boeken. Daar word je ook, je moet in je hoofd instampen, is ook door een andere. Je moet het examen maken, die heeft ook een ander deeltje. En die beoordeelde examen is ook een ander deeltje van de natuur. En die is ook gewoon een oordeler die voor jouw leven gaat beoordelen. En die studie, als je klaar bent met studie, ga je werken. Een werk doe je ook voor een andere. Je krijgt wel uitbetaald, maar de werk doe je voor een andere. Als we een loon krijgen en we nemen het mee naar thuis, dan gebruik ik het ook gedeelte voor mij en ook voor een andere. Want als ik een gezin heb, doe ik het ook voor mijn vrouw en voor mijn kind. En de wereld, de mens, dier, hebben ook geleerd, je moet steunen. Dus als ik mijn deeltje van mijn loon, een ondersteuning, een donatie geef, sponsoring geef naar een andere, dat is ook iets wat voor een andere doet. Dus die deel wat ik voor mij heb, doe ik in andersmans karma. Dus zo als je goed na gaat denken, dan is het heel veel dingen die mijn karma niet, nooit, never kan zijn. Wanneer is mijn karma? We doen het ook, onze karma, heel klein. En heel klein is, we doen bepaalde dingen voor ons. Maar we denken dat wij voor ons doen, maar we doen het niet voor ons. Als men zegt, ik ga bidden, waarvoor bid je? Voor jezelf? Nee. Want die persoon die in de Bijbel geschreven heeft, in die tijdstip, en die, daar bid je. En wat is bidden? Bidden is communiceren. En communiceren is geen resultaat. Aanvragen en als je het krijgt, is het resultaat. Communiceren is ook
heel goed, dat moet ook zijn. Maar na het communiceren is zeer belangrijk om na te gaan denken. En doordat je meer gaat nadenken, is je eigen hersencellen gaan openstaan, actief worden en daardoor kan je meerdere dingen voor jezelf, in jezelf, een oordeel maken en denken. Zo heb ik heel veel ideeën, gedachten over mijn karma en een anders karma. Ik heb mijn hele leven niet bij stilgestaan. Nu is 10 tot 15 jaar dat ik een onderzoek in mezelf heb gaan doen. En dit resultaat wat ik jullie vertel, heb ik het mee in mijn gedachten ontwikkeld. En dit wil ik hierbij delen. Ik denk dat ik hier heel duidelijk ben geweest. Wat is de natuur? In de natuur wat de ontwikkeling is nagemaakt. En als je die ontwikkeling nog een keertje gaat ontwikkelen, is vervalst. Want die ontwikkeling gaat alleen maar, een kleine voorbeeld te noemen, is kopie naar kopie naar kopie. En als kopie naar kopie gaat, dan gaat het vervalsen. Want het blijft nooit meer origineel. En dat is voor mij heel duidelijk, want dan ga ik ook hierbij cursus of workshops mensen dit willen vertellen. Als je hier meer wil weten, hebt je vragen, dan kunt u altijd contact nemen. Ik kan alleen u mijn gedachtegang, mijn belevenis u vertellen. Ik ben niet geleerd. Mijn Nederlands en Hindoetaal, mijn moedertaal, die ken ik ook niet perfect. En ga ik ook nooit perfect kunnen zijn, omdat is ook door een ander veroorzaakt. Ik weet niet wat die element in zijn intensieve kracht is die dit heeft laten ontwikkelen. Dus wat ik ondervonden heb, heb ik hier neergelegd in klein. En dit wil ik in mijn toekomst tot mijn dood aan mensen delen. Wie het leuk vindt, mag het nemen. Vind je het niet leuk, moet het laten. In de volgende video zal ik meerdere dingen opnemen wat ik in mijn gedachten heb. Ik hoop dat je daarbij verder kan gaan. En als je niet weet of vragen hebt, stel me.